rechts kijkt, zie je links helemaal niks. Mijn vrouw die doet zich alle over zoet en we hebben boven geen gardinen. Want ik vind het gewoon schijn. Dat sticht zo alle over zoet uit zonder gardinen. Maar ja, ik kan geen kwaad als de overburen die ik een paar keer gezien hebben, kopen die zelf gardinen. Goeiedag mevrouw, mag ik even gaan vragen? Maar zeker. Kijk, kom. Thijs, maar ik zie dat met je in de achterkant moet dan een stukje leren. Hè? Ja, moest eens even kijken volgens mij. Ik moet er nog een stuk leren, of niet? Zit je dan maar goed? Dan zit ik dit hierop. Ja, trek ze hier naar de ink. Ja, ik geef nog gas. Geef gas. Ja. Ja, wie krijgt ze dan niks achterin? Als we nog een klein heer moeten, hoeven we niet iedere keer naar een leverancier te gaan vergrijt halen. Dat was dan kapot. Er zat een slitje in, daar had ik, dat pas in had ik me dat weggestreden, maar nou heel toch tegen het valse logen dan, maar dat jong moet dat niet toegelaten. Of valse log is nog wat schoten. Nee, valse loog is niks meer. Moest gewoon log hebben, hè, valse log. Daar kun je van twee kanten van valse loog, dat weet ze gewoon. Door nog. Gisteren zijn ze gratis. Alsjeblieft, graag, die is voor jou. Nee, maar ik weet niet of die camera's dat gezien hebben daarachter dat ik in de test heb gedaan. Alles wordt geregistreerd, dat is duidelijk. We zitten in een Big Brother tijd en alles wordt opgenomen. En we zouden het graag geheim willen houden. We zouden graag gerust naar het toilet toe gaan. Ook dat is ons niet meer gegund. Omdat rundvleer is heel sterk, maar als je een huid hebt van een koe, dan heeft ze al gauw. En allerlei formaten. Hij zei, als ik hier thuis oren, als het ook echt van oes is hier worden, best een grommig. De schotel zou ik zeggen. Schotel, ik huur een schotel. Kijk eens wat ik hier heb. Kijk eens, een prachtige kookschotel. Wil je deze niet? Hier heb ik overal het beste ontvangst met. Daar gaan we dan.